Dit is project Circus Atje en dat speelt zich af op 50 basisscholen in heel gemeente Ljouwert. En voor alle groepen 4 of 6. En wij zijn heel erg op zoek naar wat Ben eigenlijk kennen en hoe zij, ik in dit geval, zichzelf laten kennen met de culturele haardstad. We zijn een mutje voor onszelf om op te maken. Wat gaat erop? Wat gaan jullie maken? Precies, want heb je al een idee? Nee. Welke spullen vind je mooi? Ik vind de bloemetjes best wel mooi en de veert is ook best nog ook wel mooi. Roze, paars en ik denk dat ik ook nog wat van zulke dingetjes doe. Wat zijn dat? Bloemetjes. Ik probeer de kinderen mogelijkheden te bieden, zodat ze thuis of in de klas, als ze iets niet hebben, zeg maar, dat ze variaties kunnen bedenken. Bijvoorbeeld, thuis hebben ze geen plakband of ze hebben geen lijm, maar dat ze toch met een gaatje een touwtje kunnen maken en een verbinding kunnen maken. Zo probeer ik dat er veel meer mogelijkheden zijn dan ze zelf denken. Ik ben een flauwstick aan het draaien. Wat is dat? Het is een bordje die je moet draaien. En dan, als je het kan, dan is het best knap. Het is een beetje moeilijk. Ik vind eigenlijk bijna alles wel leuk bij een circus. Je kan allemaal dingen. Je kan bijvoorbeeld drummen. Je kan circus, leuke dingen. Je kan goochelen. Een beetje. Wat brengt Circus Atje hier? Het brengt de band een prot vertier en ik een hele bot nieuwe ideeën, want we willen graag een circusvoorstelling maken in het kader van het project Atje. En daar gaan we een prot ideeën verdedigen en dat gaat hartstikke goed op deze manier. Dus wees ze goed in binnen dat ze dat kunnen laten aan alle mensen. Nou, ik hoop vooral dat ze bijblijft, dat ze ergens goed in kunnen zijn en dat het niet uitmaakt wat. En dat ze ook leren dat het ook niet erg is om ergens niet goed in te zijn. Klinkt een beetje dubbel, maar het is niet erg om gelijk iets niet te kunnen. Oh nee! Wat mij opvalt, we doen ook heel vaak spelletjes, ander soort spelletjes, dat de kinderen die normaal altijd als laatste zijn, dan een keertje winnen of als eerste zijn, dat dat heel leuk is. En dat ze ook doorhebben van, hé, maar jij bent misschien hier goed in en ik hierin. En dat is niet erg dat de een daar goed in is. Bent u er klaar voor? Wat is het leukste van Circus Atje? Ik vind nu nog trommelen. Nu nog? Ja, misschien kan ik nog veranderen omdat ik nog 1 onderdeel moet doen. Ook nog tot nu toe nog wel trommelen. Ja, ze ben heel enthousiast. Ja, we krijgen hele goede reacties. En het vond ik heel spannend, maar het gaat heel goed. Ja.